Zondagochtend organiseerde UNICEF weer een grote sponsorloop voor de kinderen op het terrein van ATV Venray. Zij zamelden geld in voor het voorkomen van kindersterfte. Mike Teunissen nam de opening voor zijn rekening. Hij gaf 's ochtends het startschot. Teunissen vindt het bijzonder dat deze kinderen zich inzetten voor andere kinderen. Ik ben natuurlijk gewend om heel veel te bewegen, maar ik vind het ook heel belangrijk dat natuurlijk de jongeren dat ook doen en daar ook over denken. En dat er dan zo'n initiatief komt, daar kan ik dan alleen maar support aanbieden. En goed, dat ik dan het startschot mag geven, vind ik leuk. En dan hoop ik dat de kinderen daar nog een klein beetje steun in hebben. En dat ze gewoon lekker kunnen lopen en veel geld op kunnen halen. Want daar draait het natuurlijk allemaal om. En goed, dat ze dan daarnaast ook weer een sportieve morgen gehad hebben, vind ik ook belangrijk. Ieder jaar heeft UNICEF een goede doelenactie. Dit jaar zet UNICEF zich in voor kindersterfte, onder de noemer We gaan voor nul. We gaan voor nul staat voor de kinderen die onder de leeftijd van 5 jaar nog dagelijks 18.000 overlijden aan oorzaken waar je eigenlijk niet aan hoeft te overlijden. Vorig jaar lag daarbij de focus op het belang van medicijnen. Dit jaar gaan we vooral over schoon drinkwater. En de kinderen achter ons hebben allemaal gastlessen gekregen de afgelopen 2 weken over het belang van schoon drinkwater. En dat zij dus op deze manier met zo'n sponsorloop een steentje kunnen bijdragen. In totaal deden 4 scholen mee aan de sponsorloop. De Meulenbeek, de Stek, de Estafette en de Keg. De kinderen hadden ouders, opa's en oma's, zusjes en broertjes gevraagd om geld te geven. En als tegenprestatie moesten ze dan rondjes rennen op de atletiekbaan. Alle kinderen deden fanatiek mee. Waarom doe jij mee? Voor de lol en voor het kinderen. Dat hun niet arm zijn en andere mensen ook gewoon rijk zijn tegelijkertijd. En dat mensen gewoon mensen zijn. En dat hun niet doodgaan. Super knap dat iedereen hier rent, maar ik vind het voor jou nog helemaal knap, want jij bent op je laarzen. Ja, ik wist op het begin niet dat ik mee zou doen, eigenlijk. Ze hebben net gezegd dat ik mee kon doen. Oké, en toen dacht jij, ik ga meteen van chic. Nee, ik had ze al aan vanmorgen dus. Dus je bent eigenlijk op het laatste moment heb je toch nog ingeschreven? Ja. En waarom doe jij mee? Omdat er 18.000 kinderen per dag sterven, dat vind ik te veel. De UNICEF sponsorloop was een succes. Uiteindelijk heeft het evenement bijna €2000 opgeleverd. Jaarlijks worden bij de stations aan de Maaslijn veel fietsen en bromfietsen gestolen. Daarom werd vandaag een tweede keer een informatiemarkt aanpak fietsendiefstal georganiseerd op station Venray. Het is een groot probleem op de Maaslijn, de spoorlijn tussen Roermond en Nijmegen. Fietsen die worden gestolen uit de fietsenstallingen. Reden voor gemeente en politie om hier de komende maanden aandacht aan te besteden. Vandaag werd dat op station Venray gedaan, waar het aantal fietsendiefstallen minder is dan op de andere stations. Het valt gelukkig hier mee. Wij zitten gelukkig het laagste van de regio van de Maaslijn en dat willen we ook zo houden. En om dat zo te houden werd er met behulp van 2 stands informatie gegeven over fietsendiefstallen. En in het bijzonder wat er dan aan gedaan kan worden. En de boodschap is met name wat kan de burger zelf doen om zijn fiets te herkennen. Maar ook om te voorkomen dat hij een gestolen fiets koopt of dat zijn fiets kwijtraakt doordat hij niet goed beveiligd of afgesloten is. En wat voor tips geven jullie dan? Wij geven een hele hoop tips op het gebied van sloten, veilige sloten. Met name sloten die een ART-keurmerk hebben met minimaal 2 sterren. Dat is ook wat verzekeraars eisen. Daarnaast geven wij informatie over de frame-nummers, heel erg belangrijk. Als we het hebben over een auto en een nummerplaat weet iedereen het. Maar als we het hebben over een barcode of een frame op een fiets, dan weten hele volkstammen dat gewoon niet. Dus we wijzen mensen daarop. Daarnaast geven wij aan hoe je een fiets het beste kunt beveiligen met 2 sloten, een frameslot en een kettingslot. En zeer zeker ook als mensen een tweedehands fiets willen kopen, dat ze hem eerst moeten checken voordat ze de fiets kopen. De politie controleerde in de fietsenstallingen of er gestolen fietsen tussen zaten. De gemeente ging op zoek naar fietswrakken. En die vinden zij geregeld op het station in Venray. Wij gemiddeld per 3 maanden zo'n 30 à 40 fietswrakken. Die worden dus hier dan verwijderd. Wat wordt er daarmee gedaan? Die zetten we hier op het station zelf neer, 2 maanden. En daarna die worden dan gelabeld en daarna gaan ze weg naar een opstalplek. Daar blijven ze ook 2 maanden staan. En als we verder geen bericht krijgen van de mensen,
dan worden ze vernietigd. Ook kon je vandaag je fiets laten graveren met een uniek nummer, zodat het gemakkelijker wordt om de fiets na diefstal te traceren. De informatiemarkt maakt onderdeel uit van de campagne Aanpak Fietsendiefstal. Onder andere Veolia, de gemeente en provincie Limburg werken hier aan mee. Leerlingen van het praktijkonderwijs van het Rijland College hebben een aantal fietsen opgeknapt voor arme gezinnen. Dinsdag werd het project symbolisch afgesloten. De opknapbeurt werd gedaan door jongeren van het Venrays arbeidspracticum, het VAP. Mensen uit het bedrijfsleven zijn vrijwilliger hierbij en begeleiden de jongeren bij de werkzaamheden. Een van deze vrijwilligers kwam met het idee om de fietsen die het VAP gedoneerd had gekregen op te knappen. De gerepareerde fietsen worden nu geschonken aan arme gezinnen in Venray. De fietsen zijn bedoeld voor de gezinnen die op dit moment in de zware tijden het financieel niet hebben om een fiets aan te schaffen voor hun eigen kinderen, waarmee de kinderen dus zelf naar de school, naar de middelbare school kunnen gaan of naar de basisschool, etc. In totaal zijn er 8 fietsen opgeknapt. De onderdelen werden geschonken door Melvins tweewielers uit Oostrum. Een van de leerlingen die mee heeft geholpen aan de reparaties is Joey, derdejaarsleerling praktijkonderwijs. Was er veel werk voor nodig? Redelijk, ja. Bij sommige fietsen wel. Dus, ja. Wat voor dingen moest je allemaal doen? Banden vervangen, licht vervangen, ja. Van alles vervangen eigenlijk. En opknappen. Wat vond je ervan om dit te doen? Ja, leuk werk. Zeker. Ja. En nu worden ze overhandigd dadelijk aan gezinnen. Hoe vind je het dat ze naar die mensen toe gaan? Ja, ik vind dat wel goed. Dan kunnen we ook weer naar school toe fietsen en zo, want sommigen moeten gewoon te voet. Ja. En dan maken wij wel fietsen voor hen, dus dat is toch wel goed. Ja. Ook wethouder Twan Jansen was afgelopen dinsdag aanwezig bij de afsluiting van het project. Hij is zeer te spreken over het initiatief. Het brengt eigenlijk het beste van een aantal werelden bij elkaar. Het VAP, waar leerlingen leren fietsen repareren, opknappen. Een stukje vakmanschap terug, wat we toch wel een beetje missen in deze tijd. Maar ook het doel waar uiteindelijk de fietsen terechtkomen. Mensen die om allerlei redenen eigenlijk zelf heel weinig te makken hebben. Zeg maar de doelgroep die wij ook bedienen via de voedselbank. Dus de groep die het echt het lastigste heeft. Die dan een fiets krijgt op een plek waar die ook heel hard nodig is, maar waar die eigenlijk niet betaald kan worden. En wat voor rol heeft de gemeente hierin? Eigenlijk een hele beperkte. We praten wel over dezelfde mensen, dus we bemiddelen ook zeg maar in het in beeld krijgen van de gezinnen die daarvoor in aanmerking komen. En verder doen we hetzelfde werk op een andere manier. Alhoewel het project nu eigenlijk is afgesloten, hopen de leerlingen en coördinator het opknappen van fietsen voor arme gezinnen toch nog een beetje te kunnen voortzetten. Er zijn al ideeën over hoe het VAP aan fietsen kan komen. Nou, dus in de gemeente Venray, daar worden door het NLW, het buitenbeheer, er zijn talloze fietsen die wel eens langs de straten, langs de wegen liggen, et cetera. Die worden daar ook opgepakt, zodat de gemeente natuurlijk er weer hartstikke mooi, netjes en schoon uitziet. Nou, en die fietsen die komen allemaal bij elkaar bij het NLW. En ja, we hebben toen straks nog een gesprekje gehad met onze wethouder van Venray. Of dat het mogelijk is dat die fietsen die dus gevonden worden, om die dan aan het VAP te schenken. Venrays arbeidspracticum, zodat we daar weer met de leerlingen van praktijkonderwijs van het Rijland College de fietsen kunnen opknappen. De 8 fietsen die nu zijn opgeknapt worden afgeleverd bij de arme gezinnen. Concordia Wansum houdt op vrijdag 16 en zaterdag 17 mei zijn promsconcert. Deze promsconcerten werden eerder georganiseerd in 2010 en 2012. Er wordt in Wansum al erg hard gewerkt aan de voorbereidingen. Om de promsconcerten te organiseren kan de fanfare niet terecht in het gemeenschapshuis. Dit is voor het promsconcert echt veel te klein. Om het grote podium kwijt te kunnen, ging de fanfare op zoek naar een speciale locatie. Deze locatie werd in 2010 gevonden in de hal van Garage Jansen. In 2012 werd er gekozen voor de loods van Linskens Shipyard. Voor de komende proms moest Concordia noodgedwongen weer op zoek naar een nieuwe locatie. Nou, we hebben van de locatie gewisseld omdat het noodzakelijk was. Eigenlijk een economisch goede reden. Linskens
was gereserveerd, de halve Linskes. Maar ze hebben zoveel werk gekregen dat wij vrijdag voor carnaval te horen kregen dat het helaas niet kon. Hij heeft nog geprobeerd, maar het was niet mogelijk. Nou, we zijn meteen aan de slag gegaan. We hadden een week daarna een gesprek met Vitelia en we konden gebruik maken van de hallen van Vitelia. Nou, we hebben overlegd met de gemeente, maar helaas, het ligt heel dicht tegen Jeeuwergas en het was te gevaarlijk en tegen de regels om het daar te houden. Nou, we hadden binnen 2 uur zijn we erin geslaagd om de huidige locatie, dat zien we achter ons als het goed is, van Ronge Maartbakker, om die te reserveren. Hij was meteen enthousiast over de plannen, heeft wat gezien op onze site, de website van de fanfare, over de proms van de andere jaren. En hij was meteen enthousiast en bereid om de hal tot beschikking te stellen. Dus we hebben toch wel meedenkende en meewerkende ondernemers. Het programma bestaat uit popmuziek met nummers van Robbie Williams, Bruce Springsteen, Paul Simon, Alicia Keys en andere artiesten. De fanfare is alweer ruime tijd bezig met de repetities om de kleine 30 nummers van verschillende muziekstijlen onder de knie te krijgen. Er wordt deelgenomen door de fanfare uiteraard, dan de majoretten die verzorgen de dans, mini en majoretten. En de drumband die laten elke keer een stuk schrijven. Dat hebben ze dit jaar ook weer gedaan, het was sensationeel, tenminste dat hebben ze ons verteld. Ze hebben ook al van alles gereserveerd wat wij moeten klaarzetten, dus dat komt zeker in orde. Ook doen 3 zangers en 3 zangeressen mee, onder wie een jong zangtalent uit Wansum. Chrissy Poels zal 2 door haar zelf gekozen nummers zingen. Voor een heel jong meisje is dat natuurlijk een hele mooie uitdaging, ook een grote uitdaging. Dat ze op zo'n groot podium met een groot orkest dit ten gehoor kan brengen. De voorbereidingen zijn in volle gang. Gisteren toevallig zijn we begonnen, met de voorbereiding met de zangers en de zangeressen erbij. En zo werken we toe naar de proms. Over 2 weken komen de dansers erbij, dus de majoretten komen er dan bij. En op donderdag 15 mei is de generale repetitie. En dan op vrijdag 16 mei en zaterdag 17 mei is het de uitvoeringen die aan bod zijn. En dan moet het goed zijn.